Ah, goeie. We hebben hier niet iemand waande. Met water binnen, nou we zitten even te rusten. Wij, We hebben een groot geweest. wij bevragen even hoe we het herstellen van het hier. Ja. Dus even op mij even zien hoe we het al indelen zullen en Wat voor plantjes zouden we erin zetten Ja. zullen. En hoe het daarin moet. Nou ja, dus, Zo zit het wat hoe te zweren. Nou. ja. Hè? De ene door het zus en de andere door het za. En Hier mij- heb ik een mooie paar. Ja. Nee, de kast al het begin hebben we al, dus we moeten maar zien hoe het doet. En we moeten geen Wat snieren slaat aan en het wat woord maken. kool erin. Kan het maar weer beginnen. Ja. We praten wel wat over vrouwen en s'avonds vol en ja, toen zou ik net vallen meer. Dus, ja, hè? Ja, Ja, zo doen we dat wel een beetje. En ja, alle politiek wat je wat besprutsen en nou, zijn de van hele mij wereld zo komt je voorbij. Daar Ja. komt het op deel. Ja, Hebben we hier met de crisis in de vraagje haast oplost, maar ja niet waar? die hebben wij al opgelost, maar ja, Ja. ze willen net luisteren naar ons. Met Dat zo'n is het erin. hele Dus, Hè, wij weten wel Dat- hoe we het hebben dat willen. werd hem net. Nee. En die is, ach, we kennen er weinig aan doen natuurlijk, maar is. We houden maar op dat wij hier geen crisis hebben. Nee. Dus, we zijn hier nog vrij en blij en het gaat nog niet voorbij hier. Ja,